Dit is zoals het jarenlang weer. Dit is het beeld van Aron Sneun bij de wedstrijd in Willem II. Nog neer wie het Abel Enstra-stadion tijdens een wedstrijd zo leeg. Ik kan mij net herinneren dat het bij een competitiewedstrijd zo leeg weer. En het is hartstikke jammer om dat zo te zien. De trainer die sport in heden. In de laatste 4 seizoenen is het aantal taskogers bij Sportclub Heerenveen mijn lietse 20% weerom. Hoe groot is dat merk nog steeds? Dat is een enorm merk geweest voor Friesland. En de club, daar is de afgelopen 10 jaar natuurlijk heel veel gebeurd. En de sportwereld is ook enorm veranderd. Hè? Met de opkomst van social media, met het dichterbij komen van clubs als Barcelona. De keus wordt groter. Zondags kan ik niet alleen Eredivisie kijken, ik kan Engels voetbal kijken, ik kan Duits voetbal kijken. Ja, en dat maakt dat de concurrentie voor de regionale voetbalclubs veel groter geworden is. En tel daar dan bij op dat het koud is en dat het wel eens op tijdstippen spelen wordt die het net zo aantrekkelijk binnen. Ja, dan is de keuze al gauw maken om tussen de open haard door te slingeren en een lekker donker biertje te pakken. Zo binnen de tal van oorzaken aan te wijzen. De grote vraag is vanzelfs hoe deze negatieve trend keert worden kan. En hoe lang zoals het wordt. Ja, dat processen van jaren. Kijk, de makkelijkste is altijd win gewoon elke wedstrijd. Win elke wedstrijd, dan komt het stadion zelf weer vol. Maar er zijn ook clubs, neem Manchester United, wat al jaren niet meer Manchester United is, maar nog altijd de grootste club van de wereld is. Dat is wel bijzonder. Dus daar gaat iets heel erg goed, waardoor iedereen betrokken blijft bij United. En dat heeft te maken met zichtbaarheid. Dat heeft voor Heerenveen ook heel belangrijk. Zichtbaar gaan worden in de regio. Je nog meer laten zien. Nog meer gaan aanbieden aan die fan om zich te conformeren met Heerenveen. Die onderzoeken gaan doen. Sfeer verbeteren in het stadion. Entourage verbeteren. Dus dat wordt een jarenproces. Absoluut. Vanzelfs is algemeen directeur Luc IJsinga van Sportclub Heerenveen vregen om een reactie. Hij wil wel eens neer te zetten op het weeromrennen van het aantal taskogers.